U kijkt naar Heet van de Naald. De PVV breekt verkiezingsbelofte na verkiezingsbelofte. De grootste partij in Limburg heeft haar verkiezingsprogramma in de Maas gegooid. Nu de partij meeregeert in Limburg zijn ingeloste beloftes erg moeilijk te vinden. Het is business as usual bij de provincie en het lijkt of het Old Boys netwerk nog steeds aan de macht is. We nemen een paar willekeurige PVV-beloften met u door. Stop op provinciesubsidies voor duurzame energieprojecten. Gebroken. Steun voor de bouw van huurwoningen. Afgebroken. Ze breken alles af. Ze tegen leuven. Verlaging vergoedingen voor statenleden, gedeputeerden en de gouverneur. Zakkenvullers. Steun voor bibliotheken en muziekscholen. Sluitende begroting voor de provincie. Gebroken, gebroken, gebroken! Als u echt wilt weten hoe groot de verkiezingsfraude van de PVV is, surft u dan naar www.limburg.sp.nl. Voorzitter, als een dossier achter gesloten deuren bekokstoofd wordt, dan gaan bij mijn fractie alle alarmbellen rinkelen.